Dank u voor het verjaardagfeestjes. Middag. Kaartje. Nog een keer. Dank u voor het verjaardagskaartje. Zeer goed. En een dikke kus geven? Dank u voor het verjaardagfeestje. Kaartje. Allee, nu nog een keer. Wacht eens. Ja. 5 of 6 of 7, 8 of 9, 10. Wat moet je nu zeggen? Dank u voor het verjaardagfeestkaartje. Opnieuw. En nu goed, Amiletje. Denk goed, verjaardagskaartje. Allee, nog één keer. Dank u voor het verjaardagskaartje. Daar, zwaai maar. Allee, laatste keer wat ik wil. Dank u voor het verjaardag